is weer simmer en dus bakken maar. Maar dan moet het wel mooi zitten met het waar. En dat houdt de laatste weken net echt oer. Dus, op naar de Zinnebank. Nou, dan maar even... Welkom bij Contura, het plak om bruin te worden. Dit is onze lichtere bank voor mensen die nog niet zo erg veel pigment hebben. Wij noemen die de 400. En daar zitten wel allerlei lekkere mogelijkheden op. Een airco, een blazer, er zit muziek in. En als iemand hier voldoende pigment opgebouwd heeft, kan hij naar de volgende zonnebank. Daar zitten wat meer toeters en bellen op. Hier zit ook een vernevelaar op voor je gezicht, een vernevelaar voor je lichaam. Je kunt een lekker geurtje langs laten waaien. Op deze zit overigens voor de heren ook een schedelbruiner. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry. Is er een plekje om de zonnebank? Ik ben er geen naar kijken. 400 als het kan. Ja, dat kan. Ja? Dankjewel. Weg. Ja, ik ga straks op vakantie naar Engeland. Ik hoop dat het daar een beetje mooi weer wordt. Maar in ieder geval even een kleurtje opdoen voor de zomer alvast. Een lekkere vettende crème voor de huid omdat zonnebank en zonlicht uitdroogt. Is het heel belangrijk om je lekker even in te smeren. Zodat je het verouderingsproces niet te snel op gang brengt. Hey Chantal, hoe is het hè? Heerlijk. Heerlijk warm. Leuk muziekje. Muziek? Ja, heerlijke muziek. Er is toch muziek daar? Ja, ik baan me op Cuba nu. Cuba? Ja, Spaanstalige muziek. En een strandgevoel? Ja. Dan wil ik een paar vraagjes stellen. Vullen we in hier op dit formulier. En zodoende weten we straks zeker wat voor jouw huid veilig is. Oké. Als je er eenmaal onder ligt, kap naar beneden. Dan weet je hoe het werkt. Oké. Ja? Je gaat voor het eerst onder de zonnebank? Ja. En waarom, als ik vragen mag? Voor mijn bruiloft. Voor je bruiloft? Ja. Dus ik spierwitte jurk en dan zou ik toch mijn huid een beetje bruin willen hebben. Dus het is een hele gemêleerde groep. Maar ik uit alle lagen van de bevolking? Of is het toch een bepaald type wat vaker komt? Wij zeggen dan altijd de zonnebankbruinen. Ja, volgens mij heb je daar in het westen, dat beeld hebben wij hier in Friesland sowieso, heb je daar in het westen veel meer idee van. Maar ik heb het idee dat het echt uit alle lagen van de bevolking komt inmiddels, ja. We mogen er niet bij blijven, hè? Nee. Nou, succes. Dank je. Je mini-vakantie zit er weer op. Ja, heerlijk. Ik kan er weer tegenaan.